Frank. Beste, beste kruidenman. Goedemorgen. We gaan naar de Mediterranee. We gaan dit mooie stukje verse wilde zalm bedekken met een kruidenkorst. En die maak ik met behulp van jouw rosemary salt en wat citroen. Rozemarijn, citroen. Dat past heel mooi bij elkaar. Gouden combinatie, heerlijk. Net zoals wij bij elkaar passen. Ja. Oké. Okay. Knoflook. Knoflook. Kun jij die een klein beetje fijn hakken? Dan ga ik een beetje kaas raspen, want we gaan een kruidenkorst maken. Met zongedroogde tomaatjes, een rood pepertje om de smaak wat te boosten. Jouw fijne kruiden en een beetje paneermeel. Misschien kun jij nog een beetje citroen raspen ook. Yep. Het mooie van vijzelen is dat je al die smaken echt door elkaar heen wrijft, als het ware. Het is toch even anders dan met de keukenmachine. Daar komt de knoflook. Ja, kom er maar bij. Nou, kan je hier natuurlijk ook alles doorheen vijzelen wat je lekker vindt. Hè? Een likje mosterd, een beetje olijfolie. Verse kruiden kan ook natuurlijk. Ja. Maar wat we vandaag gaan doen, is jouw rozemarijnzout gebruiken. Ja. Nou ben jij lekker met die kruiden aan het strooien, maar vertel me er iets over. Je hebt van dat aromaatachtige producten, nou, er zit heel veel MSG in. Nou, en dat is helemaal MSG. Het is allergenenvrij. Allergenenvrij, enumenvrij en juist de rozemarijn zorgt ervoor dat je een extra boost krijgt. Een beetje paneermeel om wat binding te geven. Dan wordt iets, dat zuigt een beetje de vocht eigenlijk op, de olie. Zo, dan gaat die kruidenkorst daar bovenop. Klein beetje paneermeel achterop. Hoe warm heb je hem voor? Nou, ongeveer 200 graden. Doe hem lekker heet, want de bedoeling is dat hij aan de bovenkant krokant wordt en dat die zalm niet helemaal gaar wordt. Zo. En wat eet je daar nog anders bij? Ja, ik zou er lekker Provençaalse groenten bij doen. Lekker ratatouille, over aardappeltjes, rijst, ja. De wapens. Aanvallen. Perfect, hè? Is goed, man. Zeg jij het maar. Fantastisch. En dat kostje, we hebben de vis natuurlijk niet gekruid op zich. Alleen maar dat kostje erbop. Heerlijk.